je toe. 90 dagen en zoveel om te leren, dat is waar dit om gaat. Waar kan ik beter muziek en tekst studeren dan bij die brede straat? Kom maar op, ik ben klaar, haal mijn woord, maak het waar, maak het laat. Sta paraat, New York, New York, hoe hoog staat de lat? Met nieuwe, boeiende mensen op pad, de mooiste kans die ik ooit heb gehad. New York, New York, die waanzinnige stad! Met groot genoegen wil ik u mededelen dat ik de hele zomer zal verblijven in Brooklyn, New York! Daar zal ik eerst wat video's maken voor Carlo Balemans, maar daarna... Mag ik doen wat ik wil! Zoveel mogelijk nieuwe dingen leren als ik kan! Daar ga ik voor! Entonces, mami, ¿me vas a extrañar? Con todo el mierdero que tienes por todos lados, los platos sucios... No. Pero yo tampoco te voy a extrañar a ti! Druk en dynamisch, dat wordt vast even wennen. Maar zelfs als ik verdwaal, ga ik 3 maanden die straten goed verkennen. Ik wil het allemaal. Elke zaal, elk orkest ziet mij dan op mijn best. Let maar op. Dit wordt echt top. New York, New York, je broeit en je beeft. Ik zal genieten van wat je me geeft. Wil ik straks terug als ik daar heb geleefd. New York, New York, alles bruist in het leven. En dat is mijn presentatie over het theaterscene in Manhattan. Maar ga ik wel een beetje ontspannen, Ori? Wat? Beetje wandelen in Central Park? Central Park? Ben je weer Friends aan het binge-watchen? Nee. Doris, ontspannen doe ik als ik dood ben. Ik hoop beslist al mijn helden te ontmoeten. Al is die kans best klein. Die componisten en schrijvers te begroeten. Dat zou fantastisch zijn. En dan ook nog een show, uiteraard sowieso een goed idee. Eerst over zee, New York, New York. Het is 8 miljoen man. De tijd is een zinderend plan. De tijd is de tijd om te zien wat ik kan. New York, New York, New York. Nog een maand, dus tot dan.